Een goeie. Ja, goeie. Een goeie. Wat ben je aan het doen? Nou, ik ben even aan het zien dat ik mijn systeem van mijn oude telefoon updaten kan. Oké. Ja, en ken je me deze man? Ik heb er wel eens van jet, ja. Nou, dan zit ik even overeind. Op mijn ta. Jo zit hier wel wat. Ik ben Jouke Goeie. Jozef van Veen. Goeie, handig. Ja, ik ken jou net een jaar, maar desalniettemin. Jo ziet hier wel wat opvallend. Ik zit hier even mijn telefoon op te laden en mijn powerbank. Ja, ik ben dakloos. Ik ga 4 jaar lang ongeveer op een bouw tussen neus en lippen verkondigen, hè, zonder dat ik het boordje bij me hier. Maar ik wil makkelijk in mijn aannemen. Want ik ging een man, ja, ik voelde verschillend goed in die tijden. En makkelijk in de aannemen en dat ging verkeerd, want toen moest ik werk gaan en toen kreeg ik het net. Oké. En toen raaf ik naar hem van, nou dan mag ik wel meer werk houden, anders komt het net goed, hè, want ik zit er al aardig in. En toen zei hij van, ik wil gaan dat het 24 uur een dagdorst dorst. Dus verkondig je. Hij zorgde ervoor in ieder geval dat ik uit mijn huis zet worden, of mijn huis, een huurhuis. En ja, daar moest ik vertreden. Nou, en toen kwam ik dus als dakloze. Ga ik bij een buurvrouw wonen en toen ga ik zo'n week in het bos wonen. In een bosperceel met mijn dove en blinde kat. En toen stuurde ik naar de nachten van je Lauwert. Dan moest je een huisziekje en je moest nog een uitkering gaan. Nou, en dan kom je in een heel hard traject, wat hij net wil. Dus toen ben ik uit de nachten van wij, zet, zo kan je het eigenlijk wel zeggen. En toen ga ik 3 maanden op een begraafplaatslijn slept. Een begraafplaats? Ja, een begraafplaats in Lauwert. Een Joodse begraafplaats aan. En Dat mocht niet op samen lezen. Nou, dat mocht niet, maar dat lijkt wel. Want ja, daar wil ik heen. Leidt, soms. Is dit al jouw bezit? Nee, ik sliep in het bos. Hier tussen Drachten en een beetje zwaar. Gaat mijn twartelnjootje in een hoge plakje. En daar sliep ik dus in het eind twartelnjootje. Slaap ik daar ongeveer 3 nachten in de week. Want ik slaap ik heel pro de Lauwert op een froske palen. Daar had ik wel oorlijke 2 jaar lang tegen, als het naar de langer is. Maar toen, die opslag die daar hier, die man die net zo content met me. Dus die zette me er op een beetje netjes manier uiteindelijk uit. En toen ben ik hier zondagen in de week sliepen dan. En dat doe ik nou. Ik wens je hem God vrede daar en een heel goede dag.